Het is alweer de 5e editie van de Klimaatweek. Door heel het land zetten scholen, bedrijven en organisaties zich in voor een beter klimaat. Hier in de bibliotheek in Hulst is een mini-expositie en die gaat over kleding en klimaat. Oh, die lapjes. Ja, het is eigenlijk best Lynn, leuk dat we jou eventjes kunnen spreken hier. We zijn hier op de klimaat-mini-expositie hier in de bibliotheek. Ja, want je hebt in Breda op school gezeten, begreep ik? Klopt. Ja, welke richting was dat? dat was illustratie en animatie. Ah ja, Ja. maar dan leer je wel het vermaken, het naaien van, maar ook van kleding dan? Nee, niet van kleding. Nee, ik deed zelf meer naaien in mijn vrije tijd, soms met mijn moeder. Ja. Dat. Hoe zou je nou jouw eigen stijl willen omschrijven? Mijn stijl is vooral veel kleurrijk. Ik hou er heel erg van om kleurrijke dingen te maken. Vaak ook wat simpeler en toegankelijk ook. Ja. En waar haal je nou die materialen dan ook vandaan, waar je mee werkt? Koop je dat? De materialen die ik voor de tasjes heb gemaakt. Ik heb tasjes gemaakt van vlaggen van Film by the Sea. Ik heb afgelopen jaar daarvoor allemaal reclamemateriaal gemaakt, vormgevingsdingen voor gedaan. En ik vroeg aan ze, ja, wat doen jullie eigenlijk met de vlaggen die jullie over hebben? Ja, die gooien we weg. En dan ben ik zo van, ja, het zijn mooie vlaggen. Waarom daar niet iets nieuws van maken? Dus in dit geval heb ik samen met mijn moeder tasjes geknipt en genaaid. Oké. Nieuw leven geven. Ja, dat is heel belangrijk natuurlijk. Hè, dat je dat terug recycelt en ja, dat je er ook nog iets mee kan. Hè? Ja, dat het klopt. ook nog een nut heeft. Ja. En welke uitdagingen heeft dat nou om met tweedehands materialen en stoffen te werken? Want niet alles is natuurlijk handig om te verwerken. Hè? Nee. Je moet eigenlijk gaan kijken van wat kan die stof aan. Met de vlaggen was het zo van, ze zijn stevig, maar je kan, ze kunnen niet alles hebben. Nee. Je moet dat toch dan bijvoorbeeld ondersteunen met extra stoffen. Of bijvoorbeeld, ze hebben hele dikke doeken en ik wil dan kijken of we met dat zeil misschien ook stevige tassen kunnen gaan maken. Of misschien juist groter kunnen gaan denken en bijvoorbeeld een tent maken. Okay. Ja. En die hergebruikte materialen, hè? Denk je nou echt dat dat een toekomst heeft in de designwereld? Ik vind wel dat je het vaak wel terugziet hoor. Dat ze toch iets nieuws ervan maken. Een ander filmfestival in België, ik dacht dat het Gent was. Die heeft van oude vlaggen ook eigenlijk nieuwe vlaggen gemaakt en opgehangen in hun bioscoop. En dan ben ik van dat zijn ook superleuke dingen om dat weer terug te laten komen. Ja. Met welk werkstuk ben je momenteel bezig? Op dit moment ben ik bezig ook voor Film by the Sea nog ontwerpen te maken. En ik hoop dus ook wat meer met hun materialen nog verder aan de slag te kunnen gaan. En aankomend jaar tasjes te kunnen presenteren voor Film by the Sea. Dus daar zijn we nog in gesprek over. Oké. Ja, want dan wou ik zo vragen van, je hebt die tasjes gemaakt. Wordt er nog iets mee gedaan? Wordt dat verkocht? Ja, we verkopen ze ook. En dat is leuk, dan krijgt degene die het gemaakt heeft, krijgt daar een eerlijke prijs voor. Maar degene die het dan heeft gekocht, heeft ook een stukje, iets unieks van Film by the Sea in dit geval. Dat is een stukje van een van de afgelopen jaren van Film by the Sea. Even kijken, krijg je zelf wel eens reacties van mensen dat je zegt van, die over jouw ideeën weten en die zelf met oude materialen aan de slag willen gaan? Ik had daarnet nog iemand die heel enthousiast was over die tasjes en zegt, kun je daar niet een rugzak van maken bijvoorbeeld? En dan kun je ook weer gelijk verder nadenken van, misschien is dit wel een leuke vervolgstap om verder te kijken met die materialen. Ja, van een idee komt weer iets nieuws. Precies. Hey, en wat droom je nou van als vormgever? Wat zou je nog graag willen zien in de toekomst? Of jezelf? Ja, voor mezelf... ik vind het hartstikke leuk om te kijken om nieuwe ontwerpen te maken. In dit geval met de tasjes en de gebruikte materialen. Er zijn gewoon ook veel meer andere festivals, denk ik ook, die misschien hun spullen weggooien. En waarvan ik denk van het is leuk om te kijken of je daar een nieuwe draai aan kan geven. Ja. Nou, bij deze dan, voor mensen die iets weg te gooien hebben, die kunnen bij jou terecht. Ja, we kunnen altijd eens kijken of er iets nieuws uit kan komen. Of er iets nieuws van kan gemaakt worden. Nou, ik wil jou heel veel bedanken en heel veel succes wensen. Ook de toekomst en deze paar dagen. Dankjewel. Dankjewel.
Je ziet hier dat de bibliotheek meedenkt over het onderwerp kleding en klimaat. En heeft een aantal boeken op de standaard gezet die daar alles mee te maken hebben. Dit is de eerste opdracht. Dat gaat allemaal over textiel en de grondstoffen van textiel. En we hebben hier 3 voorbeeldjes in de bussen zitten. Vlas, katoen en wol. Het is de bedoeling om even te kijken van welk soort textiel het kledingstuk gemaakt is. Om de mensen wat bewuster te maken van, kijk nou eens naar de grondstof van het kledingstuk. Doen we maar wat of zijn we bewust bezig? De dekenjas die je hier ziet is multifunctioneel. Het is ook een slaapzak en het is volledig gemaakt van gerecyclede dekens van vroeger. Dit kledingstuk is volledig gemaakt van gerecyclede jeans. En is eigenlijk ook gebaseerd op de nomaden uit de woestijn. Dit is een voorbeeld van gerecycleerde handdoeken. Die ook multifunctioneel te gebruiken zijn als een zonnehoedje, maar ook als een badcape. Met deze opdracht kun je dus kijken wat feit en fabel is. De jas is gemaakt met denim. En de tasjes zijn dus gemaakt van vlaggen van Film by the Sea. Je kan niet alleen tasjes natuurlijk maken. Je kan ook bijvoorbeeld een leuke speeltent maken voor kinderen. Met de originele vlag kun je dus verschillende dingen maken, zoals de tasjes of de tenten. En daardoor krijgt dus een vlag een nieuw leven. Voor elke vragenlijst die ingevuld wordt, krijgen de mensen een sleutelhangertje cadeau. Petra Hemelaar, goedemiddag. Goedemiddag. Petra, jij bent modenontwerpster? Ja. Vertel eens iets meer. Wat doe je? Wat kun je? Nou, ik geef eigenlijk al 16 jaar, denk ik, ondertussen geef ik naailes. En dat is eigenlijk ook gestart zo vanuit een passie van zelf kleding maken. En ja, dat dus in eerste instantie. En daarna dacht ik van, misschien is het wel leuk om les te gaan geven. Dus dat doe ik ondertussen inderdaad 16 jaar. Ja, wat was dan... Wanneer was het dan de tijd dat je dacht van... Nou moet ik iets mee dat klimaat en kleding... dat niet zo samen gaat gaan doen? Als je les geeft, dan heb je het natuurlijk over techniek. Hè? Je leert iemand een techniek bij. En dan gaat het voornamelijk over hoe maak je iets. Maar er komt natuurlijk nog veel meer bij kijken. Mensen komen ook met stoffen af. En daar wil je op een gegeven moment ook wel van weten van... Wat doet dat nou? Hè? Wat geeft dat nou als je daar iets van maakt? En gaat het lang mee? En verwerkt het lekker? Dat heeft allemaal met kwaliteit van stof te maken. Dus door die techniek en door dat lesgeven... ga je automatisch ook nadenken over... wat heb ik nu eigenlijk in mijn handen? Ja. En dan hebben jullie hier een mini-expositie. Maar waar komt nou jouw fascinatie vandaan? Om je zorgen te maken over die kledingindustrie en de gebruikersconsumptie. Ja, je gaat daar op een gegeven moment wat over lezen. En met name, ik heb een eindopdracht gedaan op de Kunstacademie. En dat ging over, was een eigen opdracht met een thema wat je zelf kiest. In dit geval was dat nomaden. En daar ben ik, had ik bedacht toen van, ik maak alleen maar kleding met recyclemateriaal wat ik zelf in huis her en der kan vinden. Dus de verantwoording ligt eigenlijk niet alleen bij de ontwerpers, de fabrieken, maar ook bij de consument natuurlijk. Hè? Want, zeker. Ja. En waar beginnen we dan als we dat willen veranderen? Ja, ik denk dat je zowel aan de voorkant als aan de achterkant van heel de keten moet werken. Kijk, aan de voorkant is het produceren van vezels. Dan zeg ik van, weet je, iedere vezel die je opnieuw produceert, ja, daar heb je weer heel veel verspilde CO2-uitstoot enzovoorts komt daarbij kijken. Dus dat recycleren, denk ik, is gewoon wel de oplossing. Maar dan moet je het zowel aan de voor- als aan de achterkant gaan regelen. Ja. En niet alleen maar aan de voorkant, maar ook bij die UPV zegt ook van... iedere producent is al langere tijd verplicht om het materiaal te recycleren. Maar in welke winkel zie je al een bak staan waar jij je oude broek of je oude shirt in kunt gooien? Dus dat... Hoe zie je dan de toekomst over 10, 20 jaar? Ja, die UPV die zegt dus van in 2050 willen we in Nederland volledig circulair zijn. Ik denk, oké, dat is over 25 jaar. Dat is best wel iets. Snel. Maar ik denk, je moet eraan blijven werken dat
je de klanten bewust maakt van hetgeen wat ze kopen, maar aan de andere kant ook vanuit de overheid, denk ik, maatregelen treft. Dat mensen daar ook anders mee omgaan. Ja, en ik denk dat we in Nederland daar best wel al meer mee bezig zijn als in andere landen. Ja. Want als je dan de producerende landen bekijkt, India, Vietnam, Ja. dat doen maar aan. Ja, je kunt ook niet zomaar zeggen van we knippen dat door. Hè? Want er zijn ook mensen, inderdaad, wat je zegt, in India en Bangladesh, die daar hun geld mee verdienen. Ja. Ik denk ook niet dat je zomaar kan zeggen van ja, daar stoppen we mee. Dat kan niet. Dan vallen er ergens anders weer heel veel poppetjes om. Dus ook dat gaat niet. Dus je zult vanuit heel die keten moeten kijken, hoe kunnen we dat oplossen? Echt helemaal van voor naar achter. Ja, ja. Welke boodschap zou je de mensen nou mee willen geven? Nou, als ze die expositie gezien hebben en naar huis gaan en denken van... nou, in eerste instantie toch al kopen bewuster. Dus als je iets gaat kopen... koop bewust. Koop niet iets waarvan je denkt van... ja, oké, dat draag ik misschien 1 keer en ik doe het weer weg. Ja. Dat vind ik echt zo erg, zo zonde van het... dat is echt slecht koopgedrag. Ja. En bedenk als je iets wegdoet... want dat is ook een verhaal... 55% van de kleding wordt nog altijd bij het restafval weggegooid. Dat wordt verbrand. Daar hebben we niks meer aan. Ja. Dus doe dat niet bij het restafval. Maar ga het verantwoord wegdoen. Ja. Ja. Nou, ik wil jou ook heel veel bedanken voor dit gesprek. Ja. En ik wens jou heel veel succes in de komende dagen. En in de toekomst natuurlijk. Hè? Super, dankjewel. Die zakte dan vanmorgen alsmaar naar beneden, want de zwaarte van die dekenjas. Dus het is echt wel een gedrocht, ook om te maken. Deze mini-expositie die draait niet alleen om kunst of mode, maar ook om bewustwording. Met dit gezamenlijke project hopen ze dat bezoekers met andere ogen naar een kledingkast kijken.